Waar kennen we deze van? Alicia Keys, prachtige vrouw, geweldig artiest. Dit nummer, Karma, is afkomstig van het album The Diary Alicia Keys, dat 3 Grammys won. Die cd staat te boek als een vernieuwde mix tussen hiphop en klassieke muziek. Maar waar komt dat stukje viool, wat ongeveer 40 keer dat nummer voorbij komt, nou precies vandaan? Het lukte maar niet om de credits voor die sample te vinden. Maar we gaan hem eerst nog even goed luisteren. En daarvoor ga ik Rosa even vragen. Mensen vragen zich af, waarom Rosa? Nou, die was de eerste die opnam toen we naar jullie belden. En op het cello lukt het niet. Dus vandaar Rosa. Voor de rest zijn ze volstrekt gelijk. Rosa. Dat is dus het sampletje wat je steeds hoort. En deze duivelse, heerlijke, woedende kreet van de viool is afkomstig van de hand van Johannes Brahms. En het komt uit zijn enige vioolconcert. Het vioolconcert van Brahms ging in première op Nieuwjaarsdag 1879. Talloze violisten weigerden om het te spelen. Met commentaar als, dit is niet voor de viool, maar tegen de viool geschreven. De toentertijd beroemde violist Pablo de Sarasate, die weigerde om het te spelen omdat hij vond dat het orkest gewoon te veel aandacht kreeg. Hij zei, ik ga in mijn podium staan met de viool in mijn hand en wachten tot ik aan de beurt ben. Maar misschien was het wel angst. Want de solo vioolpartij was razend moeilijk, vol met dubbelgrepen, gebroken akkoorden en hele snelle loopjes. Kijk maar. Ze deden het gewoon in hun broek, die violisten. En bovendien dirigeerde Brahms de première ook nog eens zelf. Maar hij vond de violist, de Hongaar Joachim. Hij speelde de solopartij subliem. Het concert groeide al snel uit tot een van de grootste vioolconcerten en staat nu op het repertoire van iedere grote violist. En zoals ik al zei, Brahms wordt ondanks zijn prachtige, haast vitale bijdrage nergens genoemd op de cd van Alicia Keys. Wat ze zelf wel zingt in het nummer is, in dit licht, de veelbetekenende tekst, what goes around, comes around. En er bestaat natuurlijk altijd zoiets als karma, Alicia, jij schaamteloze dief.